Ja, op de Panzerhaubitser hebben we verschillende wapensystemen. Dat is de MAG bovenuit voor de boordschutter. De Stuco heeft een Minimi mee. En verder hebben de rest van het personeel allemaal een Colt en een Glock. En dan hebben we nog een Panzerfaust voor nabijbeveiliging, mocht er voertuig iets dichtbij komen. Ja, hoe groot je voertuig is, dat die heel lang is. En, ja, het is natuurlijk heel belangrijk als je een bocht in gaat en zijn draaipunt is heel belangrijk om te weten. En je onderhoud waar je naar moet kijken, dat is ook heel belangrijk om te weten. Dat je wel weet wat je aan het doen bent. Als commandant is het belangrijk om te weten hoe de houwitser werkt. Je gaat een paar weken naar Duitsland. Daar krijg je een opleiding over hoe heel het systeem werkt. Onder andere kun je verschillende storingen krijgen op de Panzerhaubitser. En die moet je kunnen oplossen binnen een redelijke tijd. Het belangrijkste wat voor ons als munitiewerker is, als we bovenuit staan, dat we helpen met gidsen van de bestuurder. Dat we vooral 's nachts goed kunnen kijken en vertellen waar de bestuurder naartoe moet. En in de houwitser is het belangrijkste voor ons dat wij ons werk goed snappen, dat we weten wat we doen, welke storingen er zijn en hoe we die moeten oplossen. Ja, dat zijn toch de momenten dat je snel weg moet en dat je snel moet navigeren tussen ja, vaak wel smallere paadjes. Nou, leuke kant van het werk zijn natuurlijk op het apparaat werken. Dat is een ervaring die niet iedereen heeft. Verder is natuurlijk het werken met de mannen en vrouwen natuurlijk een van de mooie dingen van mij als groepscommandant. Ja, als commandant sta ik vaak boven luiks. Dat is ook voor mijn situational awareness, dat ik weet wat er links en rechts en achter het stuk gebeurt. Vaak als we door krappe ruimtes gaan of we gaan ergens in een verstoplocatie, moet ik zien of we ergens tegen aanrijden, ja of nee. En verder, mochten we contact krijgen tijdens de verplaatsing, heb ik meteen zicht op waar het vandaan komt. En dan kunnen wij daar als peloton adequaat op reageren. Als ik zelf in de Panzerhaubitser zit, dan zit ik ja, recht voor de Stuco. Ik ben een soort vergeethoekje, zou ik het maar noemen. Ik zit tegen een paar ja, hoe noem je het, displays aan te kijken, waar ik standen op zie. En ik heb een kijker waar ik doorheen kan kijken naar buiten voor eventuele directe richting. Het is een heel klein beetje vooruit en rechts. Links zie ik sowieso bijna niks. En daar hebben we gelukkig mensen voor bovenuit staan die dan kunnen vertellen of er links of iets aankomt. Ik ben munitiewerker, dat betekent dat ik op de torenvloer sta en moet zorgen dat ik de caduceën, de kruitzakken achter de bommen kan plaatsen. Ik zit zelf binnenin of bovenuit, een van de twee. Bovenuit achter de MAG, dan zitten we vooral voor de rondombeveiliging en het gidsen van de chauffeur. Dan zien we eigenlijk alles wel van de omgeving. En als we binnenin zitten, ja, dan zien we eigenlijk alleen de houwitser van de binnenkant. Qua buitenwereld zien we dan eigenlijk niks. Ja, het kan wel zo zijn dat we af en toe moeten slapen in het stuk of eromheen. Wij werken met een notice to fire. Dat betekent binnen zoveel minuten dat de eerste bom, de eerste granaat eruit moet kunnen. Soms staan we op een notice to fire van 0,2 minuten. En dan moeten we in en rondom het stuk zijn, zodat we die tijd gaan halen. Vaak moeten we wel buiten slapen eigenlijk, maar het wil wel eens voorkomen dat we ook in de houwitser blijven slapen. Het is toch een stukje gemak, denk ik. Je hoeft geen slaapzakje uit te rollen en ja, ik klap een stoel achterover en ik ga liggen. Dat ligt eraan met hoeveel wij op aan het treden zijn. Zijn we alleen, dan staat er gewoon één iemand bovenuit en die houdt waarneming. Meestal doen we een uurtje op en dan de volgende. Maar zijn we met een heel peloton aan het optreden, dan heeft elk voertuig vaak toch wel iemand bovenuit staan dat je alle sectoren afgedekt hebt. Het verschil tussen een tank en een Panzerhaubitser. Een tank vuurt meestal in een directe richting en niet via een krombaan. Verder kan de tank natuurlijk ook rijdend vuren en dat kan de houwitser niet. En daarnaast schieten wij gewoon over grotere afstanden. En de tank zal dat eigenlijk in zijn directe vizier doen. Nou, ik weet niet zeker of we een tank kunnen uitschakelen. We kunnen hem wel goed op zijn donder geven door als je een 155 mm op zo'n tank afschiet. Hij zal er zeker last van hebben, maar of je hem uitschakelt, dat durf ik echt niet te zeggen, dat denk ik niet. De Panzerhaubitser wordt door meerdere landen gebruikt, onder andere Duitsland, Litouwen, Turkije, Kroatië en andere NATO-landen.
De munitie die we mee hebben die is vrij zwaar. Die beginnen ongeveer bij 45 kilo. We kunnen er 60 beladen in de houwitser en ook nog 2 kunnen we op de torenvloer neerzetten. Dus in totaal kunnen we 62 granaten meenemen. Ja, redelijk zwaar om te tillen, maar je hebt er een bepaalde manier voor. En als je het gewoon vaker doet, dan wordt het vanzelf wel lichter. Wat ik leuk vond aan de uitzending is met de groep samen zijn, leuk ahoeren en ook hard werken. Veel tactische dingen doen in het veld, veel rijden en veel scenario's beoefenen. Veel dingen gedaan, veel dingen geoefend vooral. Lekker met de jongens weg. Op zich wel een leuke uitzending gehad. Toch de momenten dat je vaak na contact of wat dan ook, dat je even met elkaar even die ontlading hebt. We zijn leuk begonnen en wat minder geëindigd door de quarantaine en het coronavirus. Het vele oefenen wat we daar hebben kunnen doen. Met de houwitsen, maar ook met onze kleine kaliberwapens. We hebben daar veel schietmomenten gehad. En het is leuk om die kerels daarin te begeleiden en ze beter te zien worden.